vlot in het water op liggen. Dat is wel leuk. Welk vlot? Ik gewoon een vlot te boeren met hutjes op kamperen op het water met mutters, met stil fluistermotors. Ik heb hem net roet, maar dan gooit er een stuk of 3 weer, 4, 6, 7, 8. Waar heeft ze hem roet dan? Waar leed hij? Dat ligt in die neven bij de boer in de zuur. Ja, waarom zei je goed? Dat is toch leuk? Ja, maar dat komt terug als dat klaar is. Dan komt het toch nog een keer? De bedoeling is dat we daarmee gaan varen en dan ook gelijk gewoon, kan ze fietsen met fietsen met, dus op de Maasplaats van Aldenee, kan ze ook Laagsteven, weer Torren, Wessem, weet dat Pol. En dan kan ze terugkomen, ik kan ze gaan zien naar Stervenswerd, maar dan kun je eigenlijk goed bij de Bosmolen, bij die molen, de Hompense molen. Tot ook kan ze 6 varen, dus dan best 3 dagen weg, dan kan ze fietsen met dan kan ze een toren gaan fietsen, of dan kan ze een ophoven fietsen in Aldenee. Dus met die wandelroutes kun je een soort triathlon doen. Dus je kan ze varen en de Duitsers hebben een heel chic woord weer, wasserwandelen. Dat heeft ze zelf bedacht? Nee, die Duitsers noemen dat wasserwandelen. Die hebben... Wandelen op het water? Ja, een beetje onthaasten. Ik ken een verhaal van Eine die koest het. Ja, dat wil je zeker, maar daar heb ik niks mee te doen. Oh, zo? Nee, dat is mijn vriend niet. Nee? Nee. Oh. Nee, maar goed. Dat is weer, dan gaat er weer een item weg. Ja, maar dat is wel leuk, want altijd... Dat is weer een chic, hè? Nee, maar altijd als we hier komen en ik ben stoes, dan hebben we altijd een verhaal. Ja, maar dat weet ik. Maar ik heb die stad ook zo'n groot boek. Dat is wat in een maasmemeringen van Piet Adams. Oh, de vroeger voor de gezetschrift. Piet Adams, hij had zo'n boek, dus ook in, die vond je mij zo leuk. Dan ben ik ook bij die presentatie van dat boek geweest, Maasmemeringen. En daar steeds tegen. Dus een ogen weer. Je moet me altijd dat misschien wel. Nee, maar nou ja, wetsen, we zien een beetje verslingerd geraakt en visselweer. Oh god. Ja. En daar hebben we het de vorige keer of de keer door ook wel eens over gehad, denk ik. Ja. Dat het blief een bijzondere plek, maar wat schetste ons verbazing? Er staat van alles te koop, hé. Van alles? Ja, of dat... Ja, maar eentje. Oh, dat zien wel 3 verschillende plekken waar die borden hangen. Ja, maar dat refereert allemaal terug naar in. Oh. En volgens mij... 39? Ja, volgens mij hebben die mevrouw ook ooit die soort een boete. Els Hoebert, die is er niet meer. Oh. Ja. Dus, maar dat bord dat is eigenlijk in 3. Dat is het huis, en aan de overkant de garage en de tuin, de lector. Dus dat zijn eigenlijk 3 aparte perceeltjes. En ja goed, dat is te kopen. Dat gebeurde ook alleen als iemand verdwijnt. Want hij gaat ze vrijwillig niet zo gauw weg, denk ik. Nee, dat was ze geroepen hoor. Maar dan, hoe lang staat dat al te koop? Een half jaar, een jaar. Serieus? Toch al, ja. Zou je toch zeggen dat is een no time? Dat is voor en dat is heel stil, maar er is geen plaats aan de voorkant. Dus je die op de weg en achterom is niks. We moesten aan de overkant naar de garage doen op zijn tuin door. Dus het is een beetje uit elkaar getrokken, die perceeltjes. En dat is het nadeeltje. Het is niet wasserwandelen, maar het is gewoon wandelen om de garage en de tuin te komen. Ja, dan moesten de wegen. Ja goed, de Zoes bijvoorbeeld ook die garage bijvoorbeeld weghalen. Dus door een plaats zit je maar met glazen. Ik zou er wel mee kennen doen. Okay. Maar dat is gewoon puur die eigen inzicht wat ze met Zoes kennen doen. Het geeft wel. Ik vind dat toch wel een leuk idee van die... Want ik heb dat, nog heel even over dat wasserwandelen. Hè? Ja. Ik zoog vorige week, of de week daarvoor, zoog ik iets langskomen. De man die ging dat op de Vinkenveense plassen doen. En die had een tiny house gebouwd. Dat waren de tiny house op het water. Dat idee, dat hij een keer gewoon voor mezelf maken. Zo niet in één keer Christen die gewoon zo vlot maken met zijn huis op het water. Dan ben ik gaan googlen. In Pommeren, Mecklenburg, in Duitsland, rondom Berlijn, daar hebben ze misschien al 20 bedrijven met dat item. Dus die hebben ook hele leuke namen. Tom Sawyer, Huckleberry ja, maar die is dus een jaar of 10, maar die heeft al 60 van die apparaten op water liggen. En die gaat nu al naar het 4e land, naar Zweden toe met dat idee. Dus dat is niet zomaar iets, maar ik ben daar meer dan een jaar mee bezig. Ik ben er ook een beetje mee vragen en wie zit met CE-nummers. Dus maar du kent in principe varen zonder vaarbewijs. Dat gaat niet helder dan 20 km per uur en die is niet groter dan 12 meter. Dus dat is vaarbewijsvrij. Ik wil daar zo stil mogelijke motors op hebben, liefst elektro. Ja. Ik heb dat hier bij mij zo wel geprobeerd. Ja, nu was alleen maar een kabbel van het water en het ruisen van de wind. Ja, als mijn elektromotor geweest, ja, dat is helemaal onthaast. Zonnepaneeltjes op het dak. Ja, ik wil eigenlijk eerst met 4-takmotoren die nog inpakken. Die als binnen nemen lopen, maar vooral met een heel goedkoop boetemiddel geprobeerd. Koos er nu ongeveer varen, dus stroomopwaarts zou ik adviseren met zijn benzine. En dan die grote afdrieven, dus een beetje sturing hebt, om dat met zijn elektromotor te doen. En dat werkt, dat ken ik misschien wel klaar. Een hybride.
Ja, goed. Nu is dat toch in de automobielbranche. Maar goed, dat gaat toch komen. En dan is alleen voor dit concept is alleen maar beter. Wie stiller, wie beter. Dus, maar die investering voor mij om moet passen mee te beginnen, ken ik niet aan. Dus ik moet dat even een beetje splitsen. Maar als er nu naar aanleiding van deze uitzending nou zeggen van... God, dat is ik wil... Ik ben al bezig met een websiteje maken voor die voor volgend jaar te reserveren. Dat komt er daar aan, ja. Snap ze? Cool. Cool, man. Maar wat ze op afspreken, Ja. op het moment dat ze zover is, dan geef ze me even een seintje. Ja. En dan kijk ik eens of ik Dat gaat hier met, de collega's dat erop is af helemaal te kan. gek. Oh, dat we een keer het water opkomen. Ja, maar er is met het water op en daar maak ik een heel leuk item ervan. Dat is echt leuk. Dat is echt heel leuk. Want ik heb een keer, dat is ook een oude, die collega's van WDR zijn trouwens ook niet geweest. WDR 8, die zijn ook met de vlot mee geweest. Echt hoor? Die zijn er met. Je staat er zoiets als WDR 8? WDR Aachen. Oh, Aachen! Ik dacht al, dan moet er nog 7 WDR zien. Lokaalsheid het dat. Oh, die! Ja, die mevrouw, maar die dingetjes van... leuk. Weet niet meer. Was dat een leuke mevrouw? Ja, Ja. nochtans. Nou, ik weet dat lokaalsite, die komen hier aan deze kant van de Peul, hè? Ja, toch wel. Ja. We hebben toch met die peul. Dat is toch wel een interessant peul kan voor hebben dus. Ja, het is een interessant peultje. Ja, wat was ze eigenlijk aan het doen? Want ik was aan Oh, Christus, nou toe, dat is je ziet mijn lichamelijke toestand. Ik zit helemaal vol met, ik was restaurateur bij Rijksmonumenten. En ik heb hier ergens troos, alles is krom en trek en zo. En ik heb ook heel weinig mag. Wie gaat ze dat dan doen met de wasserwandervlotjes? Ik heb hier allemaal takeltjes en Mad Max dingetjes. En nu ben ik in het front maken, dat moet me een beetje helpen met huffen. Want ik heb geen macht meer. Dus ik heb er één veilig gekregen met hangen en burgen, maar ik kreeg daar een beetje met vrienden en zo. Maar daar ben ik dus nu aan doen. Ik ben de frontleier op de tractor aan het maken. Dat wil mijn vriend. De frontaaier of de tractor? Allebei. Allebei? Maar de snapste, dus, daar moet je een beetje helpen met je boomjes huffen. En, die bomen die hebben dus allemaal drijfhout. Die gewoon dus allemaal, dat drijfhout wordt allemaal verwerkt in die vlot, in hutjes en zo. Maar dat drijfhout, dat is van dich? Dat heb ik met toestemming van de Rijkswaterstaat heb ik van die kiezer moeten afvallen. Dat is wat nu heb die Maas, mogen ze er even toch weer weg. Dus hier heb ik me recent al... dus de gasconnecties bij Rijkswaterstaat? Nee, er is een beurtje en belt ze op, mocht dat. Oh. En dan mocht dat als geluk hebt. Ja, dat is een kwestie van stoute schoenen aantrekken? Nee, eerder mogen we weer gewoon een storm over willen, maar dat is niet meer voor ons. Dus Vissersweer is nu maar geworden tot 14 huisjes met gezond. En de rest is niet meer van... Het valt me op dat een inboorling van Visserweert, dat er zelf Vissersweert zit. Ja, toch? Toen zei ze het. Ja, ik zie het. Is dat vloeken in de kerk? Of, maar nee, gewoon, ik bedoel, het is, ik weet niet hoe ik het zag. Het is makkelijker om Vissersweer te zeggen dan Visserweer. Nee, maar dan hebben we nog duidelijk over Vissersweer en niet over Elkoven bijvoorbeeld. Dus, noem het best gewoon bij de naam. Is dit de middagspits? Dit is een inbeeldborrelingste. Ze gingen En die heeft vroeger omgangskunde gegeven. Echt hoor? Ja. En die woont hier? Die heb ik vroeger nog les van gehad op de HAVO Top in Sittard. Oh, en waarom heeft die mevrouw zo'n huis? Ik zou het niet weten, dat zoeken ze toch even moeten vragen. En waar woont die? In de steeg tegenover de thuiskoop te koop is. Oké. Alsjeblieft. Die woont in de steeg. Klinkt heel duister. En mysterieus. Steegjes waar, joh. Maar steegjes. Ja, dit is toch een vrolijk steegje. Hé, maar de zei is net ook. Ja. Het is nog maar, wat zei ze, 14 huisjes en gezonnetjes. Ja. Want het landschap is enorm veranderd door de afgravingen. Ja, juist die weilanden van Vissersweer. Dat is de hele hoge berg was achter Zuid. Dat zijn alle weilanden van Vissersweer. Liggen achter op een hoop. Dus. Maar nu is het allemaal dus in beheer van... Kent ze dat van Heeuwt zien? Nee, hè? Jawel. Ja? Nou, jawel. Dan moesten dan de... Dan moeten we gewoon even dit doen. Och, er is een trapje. Och, daarna. Want we reden hier net naartoe. En dan zie je inderdaad dat de skyline is enorm veranderd, hè? Ja. Hoi, maar dit is omdat ze zo regelmatig hier komt natuurlijk. Dat proberen we. Ja. Hallo. Dat is Vissersweer, Terberg. En dat is de van de Nieuwe Haven.
Dat is die nieuwe haven en door ligt Vissersweert, die hele berg. Ja, doe ze het wel op een grappende manier. Door liggen alle weilanden van Visserweert. Ja, dan moeten we het ook. Ja, maar dat is toch... is toch niet leuk? Ja, nou goed, we hebben niks te willen. Dat is gewoon wie het is. Ik ben wel blij dat ze niet onteigend is. In principe wel, ja, bewijzen wel. Ja, ze hebben dus gekozen om dit intact te laten. Ja, ik denk dat ze ook anders zijn je kennen hoor, ja. Ja. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar goed. Want wat hebben ze nou precies allemaal weggehaald? Ja, behalve alle weilanden. Want, ja, toch in principe alle weilanden, ja. Dat zie je achter Den Diek, ja, tot een kokkeleert, hè. Maar Den Diek is ook nee? Nee, dat is naar 95 hebben we dus 2 keer een meter water binnen gehad. Hebben ze dat eens diek gemaakt. Eerder ging de Maas over de barrage, over de diek. En dan stroomde die zo hier Vissersweert binnen. Om dat tegen te gaan hebben ze daar diek gelegd. Maar dit wordt dus eigenlijk de Boetendiek, want die Maas is bedoeld om die brak door te laten gaan. Met hoogwater. Dus Vissersweert is echt een eiland. Dat is het idee. De praktijk zal het moeten uitwijzen natuurlijk. Maar bestaat de kans nog dat je straks, mocht er eens een keer weer heel veel water komen, dat ze echt van de boetewereld is afgesloten? In principe mogen het niet zien, omdat we hier de diek naar die brak kunnen gaan. Ja, ja. Dus, ja goed. Dan moesten dus hier over de diek naar de brak. Ja, natuurlijk wel. Want er zit niet alles vol met water. We hebben nog een keer het probleem gehad. De verzoperbieren in het grondwater. En daarvoor komen dan hier altijd die grote pub te staan. En hier is een bekken. Hier komen dan de slangen te hangen. Waardoor ze het grondwater uit Vissersweert pompen. Wie die Maas komt dat grondwater evenredig mee omhoog. En we zo weer verzoepen in het grondwater. Bizar. Bizar, dat zijn feiten. En dit is die vleugboer? Nee, dat is komen aanwijzen met zo'n storm in één keer. Zo herken het hier wel eens wij. Dus door de notenboom is het zo'n heavy wind geweest. Dan kun je gewoon aankomen vliegen. Dit is door de lucht hier terechtgekomen? Hier het campusplateau, dat is hier de open vlakte. Dat heet hier echt noemelijk haal. Dat komt er gewoon aangewaaid, zo noemt men dat. Maar ondanks alle veranderingen in het landschap en de artrose, blijf je toch bezig? Ik blijf positief toch weer een... ja goed, ik heb dat ene werk moeten beëindigen, maar ja goed, dat is er weer een begin van iets nieuws. Dus zo zie je niet aan. Ja, ik zal... nou komen we weer niet helemaal toevalligheid terecht, want ik zeg net tegen die jongens in de auto, het is mijn missie om ooit nog eens alle bewoners van Visserweert in Ongerweeg te krijgen. En we zien aardig op weg. En soms moesten dan gewoon dezelfde boete. Ja, ik was toevallig net boete. Ah zo, ja, ik ben altijd boete, ja. Maar ja, normaal gesproken zou je er nooit in slagen. Bijvoorbeeld in Sittard of in Venlo of in Maastricht of zo. Maar in Visserweert is die kans aanwezig. Die pakkans is vrij goed als je mij wil dukkers. Ja.